gaan we helemaal naar het begin. Het is allemaal begonnen in Eindhoven. Ja. Daar kwam jij ter wereld. Ik ben een Brabander, ik kom uit Eindhoven. Ik doe dit vak zingen en muziek maken doe ik al meer dan 60 jaar. Ik vind het nog steeds leuk. Want op een gegeven moment zit je te denken van... ja, ik moet eigenlijk toch een keer stoppen. Iedereen heeft het wel gezien en gehoord. Maar hoe is het begonnen? In Eindhoven is het begonnen als jongetje van 8 à 10 jaar. Trommeltje met Sinterklaas, zo'n blikken dingetje. En toen is het begonnen met een klein trommel, werd ik tamboer van een wandelclub. Daarna bij een fanfare, Harmonie van Eindhoven, muziektamboer. En dat vond ik al zo mooi dat we af en toe met die harmonie de binnenstad van Eindhoven ingingen. En dan het liefst van die smalle straatjes met hoge gebouwen. Want dat klonk fantastisch. Dat klonk zo lekker met die echo erbij. Als je dat 10 tamboers had, dan klonk dat geweldig. Daarna heb ik les gehad van Barend Servet, Eif Blokker uit Amsterdam. Slagwerkles, die was in die tijd ook slagwerker, maar dat weten een heleboel mensen weten dat niet. Daar heb ik een stuk of 20 lessen van gehad. Heel toevallig kwam ik met mensen in aanraking. En die speelden in Eindhoven, in een of ander danszaaltje. Ik had het geluk dat ik een hele grote groep met vrienden had. En we gingen zondags altijd dansen. Want je praat van 50 jaar terug, nog langer. Er zat een orkestje en dat stond me wel aan. En op een gegeven moment ik had 2 nummers op mijn repertoire om te zingen. Jezebel van Frankie Lane en High Noon. Dat zong Joop de Knecht, geloof ik. En die heb ik s'avonds ook gezongen met die jongens. En toen zei die orkestleider, hij zei, waarom vind je het niet leuk om in het orkest te komen spelen? Speel je ook het instrument? Ik zeg, ja, ik speel een beetje slagwerk. Nou. Datum afgesproken. En middag. En even een paar uurtjes meegespeeld met de jongens. Nou, dat ging hartstikke goed. Daarbij weer lessen halen van weer mensen die wat meer te vertellen hadden. Meer mensen van het conservatorium en zo, uit Groningen. Toen ben ik in het orkestje terechtgekomen, 4 personen, was 3 mannen en een vrouw. Nou ja, overal in Nederland een beetje gespeeld. En van het een kwam het ander. En ga ik meestal naar de kroeg, want daar zijn al mijn vrienden, dus heb ik buurt genoeg. Maar soms kom ik ook in een vreemd café, om dan contact te leggen, dat valt niet altijd mee. Maar nu weet ik sinds kort hoe dat het moet, want ik heb een goede smoes en die werkt meestal goed. Want zie ik iemand staan en ik denk die staat me aan, dan loop ik erop af en zeg spontaan: hallo zeg, waar ken ik jou toch van? Waar heb ik jou al eerder gezien? Ja, jij hebt toch zo'n bekend gezicht, of heb je soms een lookalike misschien? Zit al te praktiseren vanaf dat ik binnenkwam. Ik denk verrek, die ken ik, maar ik weet niet meer waarvan. Jij doet wel alsof je mij niet kent, maar ik kom er nog wel achter wie je bent. Ik had in het verleden weinig chance. Ik kwam niet uit mijn woorden, dus had ik weinig kans. Mijn vrienden zaten nooit zonder vriendin. En als ik iets op het oog had, dan pikte zij ze in. Maar zie ik nou een heel mooi vrouwtje staan, dan grijp ik snel mijn kans, want ik laat er nooit meer gaan. Dus als je mij ziet staan, kijk me dan een slagend aan. Dan kom ik naar je toe en zeg spontaan: hallo zeg, waar ken ik jou toch van? Waar heb ik jou al eerder gezien? Ja, jij
sacristie. Zit al te praktiseren vanaf dat ik binnenkwam. Ik denk verrek, die ken ik, maar ik weet niet meer waarvan. Jij doet wel alsof je mij niet kent, maar ik kom er nog wel achter wie je bent. Hallo, hallo. Van het een kwam het ander, dus op een gegeven moment ben ik van jarenlang in dat orkest heb ik toen gezeten. En toen heb ik gewisseld, omdat ik dacht van, als ik wissel doe ik meer ervaring op. En dat is ook zo. Als je constant bij hetzelfde zit, dan blijf je hangen. En zit je op deze hoogte, kom je ook niet verder. Dus toen ben ik in een orkest gekomen van 6 man. En die speelde in Frankrijk. En waarom speelde hij in Frankrijk? Omdat die zaten telkens in die Amerikaanse clubs. Dus de Amerikanen hadden een vliegbasis in Frankrijk. En nog een vliegbasis in Frankrijk. En in Afrika, Tripoli, hadden ze vliegbasis. Maar overal in Duitsland hadden ze vliegbasis. En dan moesten ze vertier hebben, muziek hebben. Dus dan heb ik met het orkest ook een paar jaar doorgebracht. Daarna weer gewisseld. Het wordt een beetje eentonig, vindt u niet? En toen kwam ik eigenlijk in het eerste orkest wat ik mag zeggen wel heel erg professioneel was. Kwaliteit. Ook weer in clubs. Maar in Afrika en Tripoli, een paar maanden. We zijn ook met dat orkest naar dat heet het Continental Quartet, dat zegt de mensen in Nederland helemaal niets. Gingen we naar de wintersport, ook een paar maanden in zo'n duur hotel gespeeld. Dus waar allemaal rijke jongens kwamen. Hè? Dus die naar het podium kwamen zo van, had die kapelle nog etwas te drinken? Nee, die kapelle had nooit wat te drinken, maar we kregen dus centjes daarvoor. Als we een borreltje bestelden, 4 man, dan was dat 4 keer 2,5 kroon of zo. Hè? Ik meen dat het kronen waren. Hè? En dat verzamelde, en dat liep aardig op, want dat weet ik nog, van 3 maanden daar spelen, had het een nieuwe auto opgeleverd. Voor mij alleen al. Dus dat ging goed, hè. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geef elkaar toch eens de hand en zet je zorgen aan de kant. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geniet van elke dag, ben blij dat je leven mag. Soms is er kommer en kwel, het leven is soms een spel. Maar blijf altijd positief en wees voor een ander eens lief. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geef elkaar toch eens de hand en zet je zorgen aan de kant. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geniet van elke dag, ben blij dat je leven mag. De buurman van hiernaast leeft altijd wat gehaast. Maar heeft hij een beetje tijd, zorgt hij voor gezelligheid. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geef elkaar toch eens de hand en zet je zorgen aan de kant. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geniet van elke
Ik heb een goede raad. Als jij boos voor me staat, breek dan toch niet mijn hart en maak me nergens zwart. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geef elkaar toch eens de hand en zet je zorgen aan de kant. Geniet van het leven, het duurt toch maar even. Geniet van elke dag, ben blij dat je leven mag. Geniet van elke dag, ben blij dat je leven mag. In 1970 zal dat geweest zijn ongeveer, ben ik een eigen orkest begonnen. En toen heb ik jongens gezocht uit deze kant, Groningen. Een pianist, Lex Jasper. Ja, een echte hoor. Maar die kan haast niet meer spelen, want die heeft 2 auto-ongelukken gehad, zit verlamd. Jenne Meinema, dat is de saxofonist van het Noorden. En dan Edwin Cassilius, die zit bij dat James Last Orkest en Cor Bakker. Dus zijn goede muzikanten. En we zongen op 4-stemmig, 3 en 4-stemmig. Dus hoge stemmetje, laag. Ik had die lagen altijd. 2 ertussenin. Ja, ook a cappella. Mooi hoor. En wat voor soort muziek speelde je toen? Alles. We speelden Hongaars, we speelden Weens, we speelden dingen van de top 40 die interessant waren. Oude evergreens. Sinatra repertoire. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Schoorsteenvegen is mijn vak. Heel de dag zit ik op het dak. Als de schoorsteen nog zo nauw. Ik klim erin en ik veeg omhoog. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Yeah. Ik was laatst bij de Pinnenclub. Ze waren net bij de morgendag. Ik zei, goeiedag, ben ik hier goed? Is er soms nog niet dat ik drink? Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Yeah. Yeah. Ze zeiden, jazeker, kom binnen man. En laat eens zien wat je verder kan. Ik dacht toen ik al die schoorstenen zag, als dat nog maar lukt op mijn oude dag. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Zing het uit. Yeah. En als ik ooit eens dood zou gaan, dan komt er op mijn graf te staan. Dan was die ook zo zwart als groen, het deed bij iedere schoorsteen goed. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Hups en een zinnetje, daar gaat hij weer. Door de schoorsteen op en neer. Yeah. Oké. Dan heb ik een aantal jaren getoerd en naar Afrika en naar Saoedi-Arabië. Voor oliemaatschappij gespeeld met de zangeres erbij. Ilonka Biluska. Oudere mensen kunnen die naam nog wel herinneren. Maar tussentijd maakte ik altijd platen.
singeltjes. Bleef ik altijd doen. Tot het einde, uiteindelijk een keer, Brabantse nachten zo lang. Ja, dat sloeg aan. En toen dacht ik, nu ga ik lekker op de solo tour. Dat had ik altijd gewild, hè. We waren altijd op het podium voor het orkest. En want ik was gewend om alle genres te zingen. Ik zong Frans, ik zong Duits, ik zong Engels. Sinatra-repertoire, Nederlands. Ik noemde het altijd van Vader Abraham tot Sinatra. Er zat een heleboel tussen. Maar ja, als je ergens speelde, wat had je, 100 gulden of zo? En toen kreeg ik in één keer de kans, 1980, om solo toe. Ik wist niet waar me overkwam. Ik had dan een keer voor een half uurtje optreden 1000 gulden of zo. Ik dacht zo. En toen kreeg ik op dat moment dat ik eigenlijk met Brabantse nachten zijn lang doorbrak. En dat ik optredens kreeg ik een aanbieding bij Paul van Vliet. Als slagwerker. Want die drummer was erg ziek geworden. Ik denk, ja, wat moet ik nou? Dus ik heb een stuk of 10 shows met Paul van Vliet gedaan. Trouwens, respect voor die man, want die man die kent een heleboel hoor. Fantastisch. En ik denk dat ik 10 optredens met hem gedaan heb, Paul van Vliet. Ja, dat was natuurlijk leuk verdiend. Maar het woog niet op tegen solo-optredens in het land natuurlijk. Dus toen had ik weer een probleem, wat moet ik nou blijven doen? Dus toen heb ik hem uit de brand geholpen tot hij iemand anders had. Maar zeg ik vrouwtje lief, ik loop nog vlug. Heel even naar het café, ben zo weer terug. Maar daar tref ik dan Jan en alle man. Die weer een rondje geven en wat doe je dan? Dan zeg je niet, ik mag niet van mijn vrouw. En voor je het weet dan ben je alweer blauw. En kom ik thuis zo rond 1:04, dan zie ik alles dubbel van het vele bier. Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen vaak langzaam op gang. Ja maar dan, ja maar dan. Ik heb een tik, dat vindt u vreemd misschien. Ik kan geen lege glazen voor me zien. En ook van volle glazen word ik gek. Maar dat los ik wel op, ik ledig zo direct. Daarom vind je me meestal in de kroeg. En daar zit ik dan vaak tot 's morgens vroeg. Ik denk dan over alles heel goed na. Ook aan de smoes die ik mijn vrouw vertellen ga. Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen vaak langzaam op gang. Ja maar dan, ja maar dan. Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen vaak langzaam op gang. Ja maar dan, ja maar dan. En hang ik 's avonds laat nog aan de bar, dan staat er weer een taxi voor me klaar. Die brengt me thuis en ook al ben ik zat, toch krijg ik altijd weer de sleutel in het gat. En word ik wakker rond 1:01, dan draait de hele wereld om me heen. Mijn kop doet pijn, dan denk ik heel terecht, een van die dikke pilsjes was waarschijnlijk slecht. Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen vaak langzaam op gang. Ja maar dan, ja maar dan. La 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Ja la la, ja la la. La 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Ja la la, ja la la. Ja maar dan, ja maar dan.
Wat was het heel anders? Dan ben je jaren op pad geweest met verschillende orkesten en dan ben je ineens de soloartiest. Was dat voor jezelf een hele andere beleving? Ja, maar dat soloartiest, dat heeft heel mijn leven, toen ik in de muziek kwam, in mijn kop gezeten. Ik ging vroeger veel naar Duitsland en dan zag je nog orkesten van 8, 9 man. En er stond dan een zanger voor. En die zong alles. Dat vond ik zo fantastisch. Dus op een gegeven moment dacht ik, dat wil ik eigenlijk ook wel. Dus, en toen kwam die gelegenheid daartoe. Dus dat heb ik met beide handen gegrepen. Maar het was natuurlijk, je hebt niet iets om op terug te vallen. Want je bent alleen. Tenminste, je staat alleen op het podium. Niet doen, Binky. En dat was soms toch wel een beetje moeilijk. Want als je met 4 man speelt of 5 man, dan heb je elkaar. Je vangt elkaar op. En dan in één keer... Ik weet nog goed dat ik in het begin, mijn solo optreden, dan moest ik in het noorden optreden. En daar zat mijn oud orkest. Dus mijn orkest en dan een andere naam gegeven. En die moesten mij begeleiden. Dat hoor je wel vaker, dat ging niet zo lekker. Dat was ook een beetje... Niet dat ik ruzie had met de jongens, want als een ander was gegaan met het orkest, klaar. Ik bedoel, als je beter kan, dan moet je het altijd doen. Maar ze vonden het in het begin een beetje minder waardig dat ik uit het orkest had dat een beetje niveau terugging in hun ogen naar een ander genre, feest. Weet je, het was een beetje minder waardig, dus dat kwam een beetje raar over. Dus dat was heel moeilijk. Daarna heb ik ze ook nooit meer gezien. Dus dat was eigenlijk alleen maar beter. Ik denk, want er zat ook een beetje haat in. Dat ik nou in één keer in een half uur tijd 5 keer zoveel verdiende. Het leven is goed in het Brabantse land. Het land waar mijn wieg heeft gestaan. Daar heb ik voor altijd mijn hart aan bepand. Dat land doet mijn hart sneller slaan. De bossen, de venne, de purperen hei. Het dorpje dat past in je hand. De peel en de kempen en de meierij. Een heerlijke Brabantse land. Het leven is goed in het Brabantse land. Het land waar mijn wieg heeft gestaan. Daar heb ik voor altijd mijn hart aan bepand. Dat land doet mijn hart sneller slaan. Dat kleine café waar mijn stamtafel staat. Een pleintje met bossen omrand. De boerenkapel speelt een deuntje op straat. Een heerlijke Brabantse land. Het leven is goed in het Brabantse land. Het land waar mijn wieg heeft gestaan. Daar heb ik voor altijd mijn hart aan bepand. Dat land doet mijn hart sneller slaan. Dat land van mijn jeugd, waar je iedereen kent. Geen verschil is in rang of in stand. Dat land waar je rijk bent, al heb je geen cent. Een heerlijke Brabantse land. Dat land waar ons moeder ons groot heeft gebracht. Een vriendelijk, gemoedelijke land.
soloartiest waar je naartoe gewerkt had? Ja, maar ik zeg al wat ik net zei. Ik had dat streven ook altijd. Eindelijk had ik dat voor elkaar. En daar was ik hartstikke blij mee. Dus wat de anderen zeiden, een heleboel collega's die zeiden, jongen, waarom doe je dat nou? En weet je wel, want je zong zo mooie liedjes allemaal van Sinatra, van Matt Monroe, Tony Bennett. En dan ga je in één keer naar een ander niveau. Maakte het uit. Dat was geen probleem voor je, want je scoorde die eerste hit met Brabantse nachten zijn lang. Ben jij eigenlijk een feestzanger tegen wil en dank? Zo gauw je dus daar succes mee hebt, dan word je gelijk in het hokje gestopt. Kijk maar naar om je heen, naar andere artiesten. De een heeft dit gedaan, de ander heeft dat gedaan. Die zitten er nu nog steeds aan vast. Maar dat is niet erg, want het is van mezelf. Toch? Ja, want daarna, na Brabantse nachten, ga je zoeken in die stijl weer om verder te gaan. Dus toen kwam een liedje van Wij zijn de mannen van de nacht. Hartstikke leuk liedje, had ook kunnen scoren. Heeft het niet gedaan. Toen kwam Polonaise Hollandaise. Daarmee is je naam wel gevestigd. Ja, blijkbaar wel, want 34 jaar al, hè. Het was 1980. Het was het gekke, Brabantse nachten zijn lang. Dat een heleboel mensen denken dat dat nummer stamt uit de carnavalsperiode. Het carnaval valt altijd februari, maart. Nee, dat nummer komt uit juni 1980. Hey jongens, de obers hebben pauze. We zetten alle stoelen aan de kant. De dansvloer op, dan bouwen we een feestje. De remmen los, nu springen we eens uit de band. Kom opa, schiet eens uit de sloffen. En oma, zet je beste beentje voor. Straks vliegen hier de veters uit de schoenen. En zingen we weer allemaal in koor. Wij vieren feest, dus weg met de malaise. Want nu is het tijd voor de Polonaise, Hollandaise. Van hier tot Oeteldonk. Wij hoeflaken linksaf, wij zakken door. We zullen niet verdorsten. En Willem rijdt Marietje van achter bij de schouders. Dat wordt weer lachen, dat wordt een dolle boel. Kom oma, aansluiten. Het orkestje gaat van schrik steeds sneller spelen. De pianist gaat gillend onderuit. De tuba blaast de drummers een toupee af. De dirigent slaat afluit uit en brult licht uit. Achter in de zaal gaat het de lopas. De kastelein is zichtbaar van de toon. Hij trekt gauw aan de bel en geeft een rondje. De glazen dansen op de bar. Wij vieren feest, dus weg met de malaise. Want nu is het tijd voor de Polonaise, Hollandaise. Van hier tot Oeteldonk. Jongens, kan die deur even dicht, mijn kop zit ertussen. Wij zakken door, we zullen niet verdorsten. En Willem rijdt Marietje van achter bij de schouders. Dat wordt weer lachen, dat wordt een dolle boel. We staan te springen en te hossen. De tent staat op zijn kop, de vloer neemt mee. Marietje jodelt, wie kan mij verlossen? Straks komt hier het plafond nog naar beneden. Oh jee, wij vieren feest, dus weg met de malaise. Want nu is het tijd voor de Polonaise, Hollandaise. Van hier tot Oeteldonk. Ober, breng eens wat geld, ik wil afrekenen. Wij zakken door, we zullen niet verdorsten. En Willem rijdt Marietje van achter bij de schouders. Dat wordt weer lachen, dat wordt een
weg met de malaise, want nu is het tijd voor de Polonaise. Hollandaise, van hier tot Oeteldam. Wij Hoevelaken, linksaf. Wij zakken door, we zullen niet verdorsten. En Willem rijdt Marietje van achter bij de schouders. Dat wordt weer lachen, dat wordt een dolle boel. Want wat is daar een verklaring voor? Waarom word je altijd eigenlijk in een hokje geduwd? Er zou toch eigenlijk niks mis mee moeten zijn dat je allround bent? Maar je gaat een plaat maken. En je gaat nog eens een plaat maken, nog eens, en in één keer scoor je. En dat kan niemand vertellen wat het is. Dat is hetzelfde als bij Polonaise Hollandaise. Daar zit in, jongens kan die deur even dicht mijn kop zitten tussen. Overbreng eens wat geld, ik wil afrekenen. Dat is ook heel gek. 1 biertje met mosterdgaar, met schuim onderin. Bij Hoevelaken linksaf. En die pikken ze eruit. En waarom pikken ze die nou eruit? Die vinden ze leuker als, jongens, kan die deur dicht voor mijn kop zitten tussen. Dat kan ook niet. Maar waarom pikken ze? Dat weet je niet. Dat weet je niet. Dat is het gekke van alles. Je kan ook niet zeggen van, ik ga scoren. Dus op een gegeven moment scoor je daarmee. En dan, omdat je bij de platenmaatschappij zit en die betaalt alles, die gaan zoeken in dezelfde richting als Brabantse Nachten zijn lang, als Polonaise Hollandaise. Want die durven niet van die baan af naar een ander genre, want dat lukt niet, zeggen ze dan. Dus je blijft altijd zoeken en als je scoort, blijf je in hetzelfde straatje. Ze gaan altijd zoeken naar, waarom komt er na Brabantse Nachten zijn lang een plaatje dat heet Wij zijn de mannen van de nacht. Heeft iets met die Brabantse Nachten te maken. Snap je? Denk je, nou, misschien scoort het nog wel. Waar je ook gaat, waar je staat, het lijkt wel een grote show. De ene die doet het zus, de ander doet het weer zo. We doen het heus allemaal, al staan we soms ook voor paal. Ze doen het daar, maar ook hier, elk op zijn eigen manier. Akkadoe, doe, doe, nou wat doet het er dan toe? Hoekadoe, doe, doe, akkadoe, doe het goed. Akkadoe, doe, doe, nou dan voel ik me oké. Hoekadoe, doe, doe, ach dat telt daar niet mee. De machinist op een trein, die doet het tussen de rails. En een sergeant in het leger doet het altijd luidkeels. De commandant van de brandweer, die doet het vol vuur. En een chauffeur van een bus, die doet het achter het stuur. Akkadoe, doe, doe, nou wat doet het er dan toe? Hoekadoe, doe, doe, akkadoe, doe het goed. Akkadoe, doe, doe, nou dan voel ik me oké. Hoekadoe, doe, doe, ach dat telt daar niet mee. De directeur en zijn staf, die doen het in overleg. De Rijkspolitie, die doen het keer op keer langs de weg. Soldaten doen het op wacht en miljonairs op hun jacht. Patiënten doen het in bed en frietjes doen het met. Akkadoe, doe, doe, nou wat doet het er dan toe? Hoekadoe, doe, doe, akkadoe, doe het goed. Akkadoe, doe, doe, nou dan voel ik me oké. Hoekadoe, doe, doe, ach dat telt daar niet mee. Een badgast doet het in zee en een artiest op tv. Een zwemmer doet het in zijn broek en een DJ op verzoek. Een server doet het rechtop, een huisvrouw doet het voorop. Een trimmer doet het in het bos en Annie doet het met Jos. Akkadoe, doe, doe, nou wat doet het er dan toe? Hoekadoe, doe, doe, akkadoe, doe het goed. Akkadoe, doe, doe, nou dan voel ik me oké. Hoekadoe, doe, doe, ach dat telt daar niet mee.
het er maar van. La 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 la, ja la la la, la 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 la. Ga eens naar de kroeg met al je vrienden en geef een rondje voor het hele café. Doe de Polonaise, Hollandaise. Zet je feesters op en doe maar mee. Het is de tijd om eens te gaan genieten. Dus we zetten nu ons beste beentje voor. Ja, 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 doe het, straks is het te laat. Sta je met je goed gedrag op straat. Doe het, nou het even kan. En neem het er maar van. La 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 la, ja la la la, la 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 la. Ga dit jaar het 4 keer op vakantie en koop de auto die je altijd wou. Een speedboot en een mooie snelle motor. Zorg dat je nog snel de ware trouwt. Want straks bijten we allen op een houtje. Dus laat je geld maar rollen, laat je gaan. Ja, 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 doe het, straks is het te laat. Sta je met je goed gedrag op straat. Doe het, nou het even kan. En neem het er maar van. La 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 la, ja la la la, la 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 la. Wat heb je aan je zuur verdiende centen, wanneer ze van de bank lachen met jou? Omdat ze die niet uit kunnen betalen. Want straks zitten we fijntjes in de kou. Dus mensen, luister goed naar dit refreintje, want dat is voor nu de allerbeste raad. Ja, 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 doe het, straks is het te laat. Sta je met je goed gedrag op straat. Doe het, nou het even kan. En neem het er maar van. La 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 la, ja la la la, la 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 la. Doe het, straks is het te laat. Sta je met je goed gedrag op straat. Doe het, nou het even kan. En neem het er maar van. Doe het, straks is het te laat. Sta je met je goed gedrag op straat. Doe het, nou het even kan. En neem het er maar van. Nou, naast de muziek heb je nog een grote liefde, Arie. Het is kamperen. Ja, Wat vind je er zo lekker aan? lekker knus, lekker warm, gezellig, dicht bij elkaar. Kan ik een beetje friemelen af en toe. Ja, vind jij dat niet leuk dan? Ik vind het leuk. Maar ik heb dus al een camper gehad en ik wil nu toch weer eens kijken. Want ik heb nu een caravan, ik wil nu toch weer eens kijken naar een camper. De nieuwe op het oog. Ja. Laten we deze eens even gaan bekijken. Nou, hoeft geen nieuwe te zijn, maar... Nou, eens even kijken wat dit is, of dit wat geschikt is. Is dit wat? Ik ben toch weer op zoek naar een camper. Ja. Het is niet heel ruim, hè, deze? Nee, die is niet echt ruim. Ik vind hem niet echt goed ingedeeld. Maar waar let je op bij het aanschaffen van een camper? Een beetje belangrijk? ruim, toch een beetje ruimte, een goede indeling. Kijk, als ik dit zie, dan is, ja, dit is misschien wel praktisch voor dan, maar nee, dit vind ik niet zo'n geweldige indeling. En dan moet ik even kijken naar de, kijk, dat wil ik sowieso niet, 2-persoonsbed. Waarom niet? Omdat, je kan wel knuffelen, maar dan moet je het voor de tijd doen, voor je gaat slapen, of daarna. Maar je hebt veel meer ruimte. Als je een eenpersoonsbed hebt, een ruim eenpersoonsbed hebt, dan kan je met je armen, je kan doen en laten wat je wil, snap je? En als je even wil knuffelen, dan ga je lekker bij elkaar liggen. Als je pas getrouwd bent, krijg je koekjes bij de thee. Honing op je brood, kinderen op je schoot. Als je pas getrouwd bent, is het leven nog een feest. Het is nog nooit zo mooi geweest.
Het leven was toen koek en eier, liep nog aan mijn zij. Dit leven was te mooi, te mooi om waar te zijn. Maar na al die jaren waren wij de liefde kwijt. Ik zei, dit geeft onzekerheid. Als je pas getrouwd bent, krijg je koekjes bij de thee. Honing op je brood, kinderen op je schoot. Als je pas getrouwd bent, is het leven nog een feest. Het is nog nooit zo mooi geweest. Ik ging toen maar op zoek naar nieuw geluk voor mij alleen. En keek maar om mij heen, en keek maar om mij heen. Maar na al die jaren toen zag ik mijn groot geluk en kon mijn leven niet meer stuk. Als je pas getrouwd bent, krijg je koekjes bij de thee. Honing op je brood, kinderen op je schoot. Als je pas getrouwd bent, is het leven nog een feest. Het is nog nooit zo mooi geweest. Nu ben ik een gelukkig man en kan de wereld aan. Jij bent voor mij de vrouw, de zin van mijn bestaan. Nu krijg ik weer koekjes, koekjes bij de thee en zing maar lekker met me mee. Als je pas getrouwd bent, krijg je koekjes bij de thee. Honing op je brood, kinderen op je schoot. Als je pas getrouwd bent, is het leven nog een feest. Het is nog nooit zo mooi geweest. Als je pas getrouwd bent, krijg je koekjes bij de thee. Honing op je brood, kinderen op je schoot. Als je pas getrouwd bent, is het leven nog een feest. Het is nog nooit zo mooi geweest. Het is nog nooit zo mooi geweest. Nou, deze dan. Misschien is dit wat meer in de richting. Ja, even kijken. Nou, dit doet wel een beetje gezelliger aan. De bekleding is wat leuker. Dat is heel anders, hè? Wat sfeervoller, tv'tje zit daar. Dus die stoelen, die kan je niet draaien. Nee, natuurlijk niet. Dus. Probeer even hoe die zit. Ja, maar ik wil toch met de stoelen draaien. Maar is dit een kandidaat of schrijf je deze ook af? Deze ook niet? Nee. Ik moet gewoon een camper hebben dat ik dus 2 stoelen kan draaien. Dat ik daar een tafel heb en daar hier zo de zitruimte. 2 eenpersoonse bedden, want er is ook weer net een 2-persoonsbed. Dat is wel leuk. Maar ik hoef ook geen nieuwe hoor. Ik kan ook een goede tweedehandse. Deze vind ik leuk. Ik hoef ook niet met zo'n geval dat je daarboven slaapt. Deze bevalt me wel. Ik denk dat deze wordt, buurman. Oké, prima. Ja, ja. Kan je een beetje Duits-Nederlands praten of niet? Ja, tuurlijk kan ik wel, ja. Ja? Ja. Zeg eens, Sleentje sloeg de slomenslager. Met jou word ik 100, met jou word ik oud. Het is toch een wonder dat jij van me houdt. Jij bent zo bijzonder, een prachtige vrouw. Met jou word ik 100, ik hou van jou. Niemand kan mijn dag zo kleuren. Je maakt me blij van top tot teen. En hoe je dan me steeds weet op te beuren, zoals jij dat doet, dat kan er geen één. Het is met jou zo fijn, je bent gewoon het beste medicijn. Met jou word ik 100, met jou word ik oud. Het is toch een wonder dat jij van me houdt. Jij bent zo bijzonder, een prachtige vrouw. Met jou word ik 100, ik hou van jou. We zijn alweer heel wat jaartjes samen. We deelden altijd lief en leed. Er was vreugde, maar soms ook tranen. Een liefde waar ik zeker weet. Ik wil altijd samen blijven, ja zolang ik leven mag. Met jou word ik 100, met jou word ik oud. Het is toch een wonder dat jij van me houdt. Jij bent zo bijzonder, een prachtige vrouw. Met jou word ik 100, ik hou van jou word ik 100.
wat ik houd. Het is toch een wonder dat jij van me houdt. Jij bent zo bijzonder, een prachtige vrouw. Met jou word ik 100, ik hou van jou. Word ik 100, met jou word ik oud. Het is toch een wonder dat jij van me houdt. Jij bent zo bijzonder, een prachtige vrouw. Met jou word ik 100, ik hou van jou. Hey jongens, moet je kijken, wat een prachtige vrouw. Jij bent zo bijzonder, een prachtige vrouw. Met jou word ik 100, ik hou van jou. Wat een lekker ding zeg. Nou, dit is iets uit jouw rijke fotoarchief. Ja, ik Een denk hele toen, bijzondere voetbalelftal. ja, dat waren meestal allemaal artiesten en mensen die met de artiesten te maken hebben. Bijvoorbeeld deze, die zie ik nog wel eens voorbij komen op tv. Hier, René Vroger, Maarten Spanjaard, Ricardo Aziz met het vuur. Ron Brandstede zie ik. Ja, romans. En dit is van Comment ça va? Van de Shorts. Ja. Brammetje Biesterveld. Pommetje Horlepiep. Ja, ook. Ja. Rini van der Lee. Ivo Franklin. Presentator Die is van bekend, de Toppers van Oranje. Ja. Koos Albers. Maar waar sta jij? Ja. Hier. Oh ja. Ja, dit was een van de beste. Ja, was je een goeie? Nee. Maar je bent wel een groot voetbalfan. Ik kon een kwartiertje meedoen. Ik weet nog dat op een gegeven moment kregen we een penalty. En toen zei Ron, die zei, laat Arie die maar nemen. Toen was in het stadion van Zwolle dit. En dat was Maarten Spanjaard was daar niet zo van gecharmeerd, want die wil alles zelf doen. Hè? Is nog wel een beetje. En toen zei Ron, laat Arie hem maar nemen. En op het moment dat ik schiet, trek ik aan mijn broek en zak mijn broek af. Maar ik schoot hem tegen de lat. Dus hij ketste terug en toen schoot ik hem erin. Dus ik had althans nog gescoord. Hallo, hallo. In het weekend ga ik meestal naar de kroeg. Want daar zijn al mijn vrienden, dus heb ik buurt genoeg. Maar soms kom ik ook in een vreemd café. Om dan contact te leggen, dat valt niet altijd mee. Maar nu weet ik sinds kort hoe dat het moet. Want ik heb een goede smoes en die werkt meestal goed. Want zie ik iemand staan en ik denk die staat me aan, dan loop ik erop af en zeg spontaan. Hallo zeg, waar ken ik jou toch van? Waar heb ik jou al eerder gezien? Ja, jij hebt toch zo'n bekend gezicht. Of heb je soms een lookalike misschien? Zit al te praktiseren vanaf dat ik binnenkwam. Ik denk verrek die ken ik, maar ik weet niet meer waarvan. Jij doet wel alsof je mij niet kent, maar ik kom er nog wel achter wie je bent. Ik had in het verleden weinig chance. Ik kwam niet uit mijn woorden, dus had ik weinig kans. Mijn vrienden zaten nooit zonder vriendin. En als ik iets op het oog had, dan pikte zij ze in. Maar zie ik nou een heel mooi vrouwtje staan, dan grijp ik snel mijn kans, want ik laat er nooit meer gaan. Dus als je mij ziet staan, kijk me dan een slag aan. Dan kom ik naar je toe en zeg spontaan. Hallo zeg, waar ken ik jou toch van? Waar heb ik jou al eerder gezien? Ja, jij hebt toch zo'n bekend gezicht. Of heb je soms een lookalike misschien? Zit al te praktiseren vanaf dat ik binnenkwam. Ik denk verrek die ken ik, maar ik weet niet meer waarvan. Jij doet wel alsof je mij niet kent, maar ik kom er nog wel achter wie je bent.
Ben je er in al die jaren achter gekomen wat het geheim is van een goede feesthit zoals Polonaise Hollandaise of Brabantse Nacht? Je kan wel verwachten dat je een nummer opneemt en je denkt van... Ja, dat zou wel eens iets kunnen doen. Nou, een klein voorbeeld. Ik heb een prachtig album uit. Een nieuwe weg. Mooie liedjes. Mooie nieuwe clip heb ik met mijn kleinzoon, Nick. Kleine dingen in het leven. Geen feestmuziek, maar iets anders wat de mensen van mij nog niet gehoord hebben. Wel commercieel. Nou, ik had gedacht dat het zeker zou scoren. Heel veel geld geïnvesteerd, bijna 100.000. Overal naartoe geweest. Ook naar Amerika. Gelanceerd met een raket. De lucht in, CD erop. Want ze hebben het altijd over een CD lanceren. Nou, die is echt gelanceerd. En wat heeft het gebracht? Een misverstand. Het heeft de mensen in de mensen van de media in Nederland hebben het niet begrepen wat de bedoeling was. En nou, tot op heden heeft het weinig gedaan. Kijk, ik kan altijd nog... er staan ook een paar feestnummers op, maar ik kan altijd nog zeggen van oké, pak die er maar af en maken we daar een single van. Want er staan maar 3, 4 singles op. Snap je? Maar het heeft op dit moment geen zin meer om... Kijk, TV Oranje, dat is de enigste, om het zo maar te zeggen, die de artiesten nog steunt. En dat is Rob de Nijs, grote naam, Marco Borsato, ik zie alles erbij komen. Maar ook nieuwe jongens. Ja, er moeten ook weer nieuwe komen. Die oude, die moeten, huppakee, straks. Hallo Nick. Opa? Ja schat, ga je met opa meezingen? Ja. Kleine dingen in het leven geven waarde aan de dag. Dus een ieder niet gegeven te genieten van een lach. Geluk zit niet in dure dingen en ook niet in heel veel geld. Want gezond zijn en de liefde is het enige dat telt. Hallo opa, wat leuk hier te zijn. Ben blij dat jij hier bij me bent. Hallo opa, blijf ik altijd klein. Wel nee, je wordt later een flinke vent. Ik ben blij je te zien, jij groeit snel bovendien. En de wereld ligt straks aan je voeten. Het geluk wacht daar buiten, maar voordat je gaat, heeft je opa voor jou een wijze raad. Kleine dingen in het leven geven waarde aan de dag. Dus een ieder niet gegeven te genieten van een lach. Geluk zit niet in dure dingen en ook niet in heel veel geld. Want gezond zijn en de liefde is het enige dat telt. Hallo opa, blijf jij dan bij mij? Eens komt de dag dat ik moet gaan. Hallo opa, want jij maakt me blij. Maar ik ben niet eens heel ver hier vandaan. Ik zit diep in je hartje, ben altijd bij jou. Ook wanneer het geluk niet wil komen. Zie die sterren daarboven, daar zal ik dan zijn. Luister goed, want al ben je nog klein. Kleine dingen in het leven geven waarde aan de dag. Dus
is een ieder niet gegeven te genieten van een lach. Geluk zit niet in dure dingen en ook niet in heel veel geld. Want gezond zijn en de liefde is het enige dat telt. Oké, zeg maar bedankt mensen Bedankt mensen. en tot ziens. En tot ziens.